Hey, it's Izzy. We gaan een klein kookgelegenheid maken. We hebben verschillende ingrediënten. Zoals je kunt zien hebben we champignons, tomaten, een paprika, 4 fishsticks en rijst. Ik heb aan ChatGPT gevraagd wat kan ik hiermee maken en ik ga het nu proberen. So bear with me and let's get cooking. Alright, dus we gaan sowieso een pot nodig hebben voor de rijst te koken. En een pan voor de groentjes erin te bakken. En waarschijnlijk ook nog de fishsticks. Daar ga ik misschien ook een pan voor pakken. Voor de fishsticks. Alright. Sowieso moeten wij water koken voor de rijst te maken. Dus laten we alvast een beetje water in de kookpot doen. Goed vullen, van iets meer dan een liter. Voilà. En dat gaat aan de kook. Ja, mijn vis was natuurlijk in de koeler. Dus we gaan deze even ontdooien. Zodat ik die beter kan bakken, want anders als je een bevroren fishstick kookt, dan gaat de binnenkant koud en rauw zijn. Dus voilà, we zetten dat op defrost. Op, wat is deze? Ik weet niet, 1000 of zo. En voilà, dat gaat 24 minuten duren. Echt? Wacht. We gaan, kunnen we dat stoppen? Ah ja, we kunnen de tijd lager zetten. We zullen een kwartiertje doen. Ondertussen gaan we de rest van de groentjes maken. Right. Oké, deze champignons zijn blijkbaar niet meer goed. Die zijn helemaal beschimmeld. Oké, geen champignons dan. In de vuilbak. Alright, ajuintje. Ik ga even in stukjes snijden om de basis te leggen van de groentjes. Ja, ik had heel graag de champignons gebruikt, maar nature says no, because we go bad. Even when we're in the fridge, we go bad. Ongelooflijk. Bon. Dan gaan we die ajuintjes in kleine stukjes doen. Zo. Voilà. Voilà, dat zijn de ajuintjes. Nu nog de tomaatjes ook in kleine stukjes doen. Ja, je moet heel geconcentreerd zijn om de tomaatjes te snijden. Inderdaad. Voilà. Dat zijn we ook al klaar. Zo, de water is klaar om te koken. En dan kunnen we de rijst er stil aan. Voilà. Dan gaan we een beetje de rijst afwegen.
We knippen de top. Dan kunnen we hopelijk op de rijst. Zo, voilà. Oei, niet al te vallen. Ik gebruik meestal een kopje om af te wegen voor één portie. Voilà, 1 kopje rijst. En dan laten we dan 10 minuutjes koken pakt. I don't know, I'm not a rice expert. Niet vergeten de paprika ook te snijden. Dat gaan we erbij doen. En hopelijk is dat lekker. Ja, dat is allemaal vuil. Dus dat moeten we in vuil bakjes zetten. Voilà. Ik heb dit gereed van mijn ouders. Dat is een oud vies bakje van de vorige product dat je hebt gekocht. En dan daar gewoon de groentjes in zetten. Die moeten weggooien, hè. Alle pitjes eruit halen. Voilà. Alsjeblieft. En dan gaan we beginnen snijden. Mijn en paprika snijden. Dit is niet de juiste manier. Normaal gezien snijd je die langs binnen. Zo. Maar ik dacht, ik laat zien hoe het wel en hoe het niet moet. Dan weten jullie zelf en dan kunnen jullie oordelen van jullie eigen ervaring. Dus voilà, we gaan een stukje snijden, vierkantjes. Zo. Lekker. Perfect. Helemaal goed. Voilà. Oké, dan gaan we nog wat olie bij doen aan de pan. Dan gaan we hier de groentjes bakken. Ah ja, misschien kan ik daar nog een stukje ajuin bij doen. Dan gaan we hier vinden. Voilà. Ik zal 3 stukjes pakken. En dan gaan we deze eraan toevoegen. Natuurlijk moeten we die ook even snijden. Maar dat komt wel in orde. Zo. Deze is al warm. Dan gaan we daar een beetje ajuin aan toevoegen. Allee, ajuin is echt maar leuk. Want ik heb dat leuk gesneden. En dan voegen we er lekker aan toe. Maar dat is eigenlijk een klein ding. Want er is geen best van achter zitten, wat die groter is. Dommeriek. Dan gaan we deze uitzetten. En die van achter aanzetten. Voilà. Zoals je kan zien, is de rijst aan het bakken. De look is ook aan het sudderen. Dan gaan we nog wat ajuintjes bij doen. Rode ajuin. Dat geeft altijd een goede smaak. Je moet je zeker zoveel mogelijk gebruiken. Heel lekker, heel lekker. Voilà. Ja, dit is een saai gedeelte, dus laten wij even hier een timelapse achter zetten. Hoe ik deze allemaal klaar maak. Kom al even terug tijdens de Fishsticks. Voilà, normaal gezien is het kipje ontdooid. Voilà, dat is ontdooid. De groentjes zijn ook al klaar. Gewoon uitzetten. Ik denk dat de rijst ook klaar is, hè. Dan gaan we dat eruit halen. Hi people, I'm on the phone, but I'm still cooking. So if you like fish sticks, then you must be a gay fish. Oh ja. Alright, fast forward. De kipjes zijn klaar. Kipjes, wat is dat? Ik bedoel Fishsticks. De Fishsticks zijn klaar.
Voilà. Wij zetten de Fishsticks op het bordje. Zo. We doen de kookplaat uit. En de rijst hebben wij hier gefixt, zoals je ziet. We hebben die groentjes gemixt met rijst. Dan krijg je zo'n lekker rijstje erbij. Voilà. Dan hebben we nog keiveel over, eventueel voor morgen. Voor naar het werk te kunnen gaan. Perfect. En voilà. Dat is ons lekker bordje dat het is geworden. En dan gaan we nu lekker gezellig eten. Yes. Alright, thank you very much for watching my cooking show. Ik weet niet meer als ik in Nederlands of Engels was aan het praten. Pero no importa, vamos a hablar en español también porque le damos las gracias por haber visto nuestro video. Alors, pour les personnes qui parlent français, merci pour voir ces vidéos et au prochain. Au revoir.